En de winnaar in de categorie Sportman van het jaar 2018 is geworden... Ik heb hem al vaker uitgereikt aan Wout Poels. Wout Poels, dames en heren, is helaas niet aanwezig. Het Sportgala Venray 2018 was er weer een als vanouds. Wout Poels als Sportman van het jaar. Zijn prestaties afgelopen jaar hadden niet alleen de jury, maar ook vele stemmers overtuigd. Na afloop een trotse moeder, want zo'n lief verblijft momenteel in Spanje voor trainingen. Willemien, Wout, Sportman van het jaar in Venray. Ja, hoe was dat voor hem? Want hij heeft al vaker gewonnen natuurlijk. Ja, hij heeft al vaker gewonnen en dat vindt hij heel fijn. Ja. Daar is hij heel blij mee, dat weet ik wel zeker, ja. En nu een trotse moeder? Ja, dat ben ik zeker, ja. Want Wout is niet aanwezig vanavond, waar is hij bij? Trainingskamp in Mallorca. Dus ja, zal nou binnenkort weer naar Monaco gaan, ja. Hij is wel weinig thuis, zo denk ik, of niet? Ja, helemaal niet. Ja, ik zie hem bijna nooit. Met kerst gaan we naar hem toe, ja. Dus met de kerst bent u weer met de hele familie samen dan? Ja, dan zijn we allemaal samen, ja. De andere genomineerden voor Sportman van het jaar waren Stijn van Gassel, Leopold van Asten en Mike Teunissen. En die laatste was eveneens niet aanwezig, maar was wegens trainingen in Spanje. Bij de dames waren de genomineerden voor Sportvrouw van het jaar Mirte Morees, Lisa Dreesens, Amy van Broekhoven en Harma van Krij. Winnaar en Sportvrouw van het jaar 2018 is geworden... Harma van Krij. De winnares Harma van Krij. Harma, Sportvrouw van het jaar, Harma. Had je dit verwacht? Nee, helemaal niet eigenlijk. Het is wel een hele eer dat ik nou Sportvrouw van het jaar geworden ben, ja. Met welk gevoel was je naartoe gekomen? Gewoon een leuke avond eigenlijk en we zien wel wat het wordt. Ja, in de sport is het ook winnen of verliezen en dit is gewoon een hele mooie eer dat ik nu uitgekozen ben als Sportvrouw van het jaar. Ik had het niet verwacht. Ja, handbalster in de Bundesliga, ook in Venlo gespeeld geloof ik en in Venray ook, of dat niet? Ja, ik ben begonnen bij handbalvereniging Manuel en zo iedere keer een stapje hoger en nu inderdaad bij Borussia Dortmund. Want heb je dan ook doelen voor jezelf gesteld van ik wil dit bereiken of ik wil naar die club? Of... Ja, ik heb nog het doel om het grote oranje te halen en als het kan ook nog Champions League te spelen. Dus dat zijn wel echt mijn doelen die ik nog wil bereiken. Van Sportman en Sportvrouw van het jaar naar de Sportploeg. En daarvoor waren genomineerd Voetbalclub BVV 27 uit Blitterswijk, Lake Valley onder 19 zaalvoetbal en de handbalheren van Manuel. De winnaar van de Sportploeg van het jaar is geworden... Handballers Manuel. De handballers van Manuel. Nou man, proost, handbalploeg, sportploeg van het jaar gemeente Venray. Is het een verrassing? Ja, ontzettend. Ik had zelf eigenlijk op de zaalvoetbal gegokt, als ik heel eerlijk ben. Ik weet niet wat jouw verwachting was, Ronald? Ja, hetzelfde. Die jonge jongens die gewoon Nederlands kampioen worden, dat is natuurlijk geweldig. Dus ja, ik vind de hele prestatie van die mannen, dus gefeliciteerd. Mijn neefje speelt daar, dus gefeliciteerd Tim. Dus nee, is totaal onverwacht. Maar ja, superleuk natuurlijk. Ja, een trots gevoel? Ja, ontzettend. Als ik bedenk dat ik zelf nou een jaar of 8, 9 handbal. Toen ik begon waren we meer aan het verliezen dan aan het winnen. En we hebben als club, als team, als groep echt een hele mooie groei doorgemaakt. Ja. Vorig seizoen dus kampioen geworden. Het seizoen daarvoor waren we net tweede. En dit seizoen staan we weer aan kop, dus beter kan niet. En je hebt vorig jaar afscheid genomen en nu vanaf de zijlijn zie je het nog steeds goed gaan. Ja, ik ben assistentcoach nu inderdaad bij Heer 1. Hè. We hebben nu 2 teams, dus dat is ook goed. En ik verzorg nu ook de keepertraining bij de vereniging. Dus ja, daar hopen we ook de vruchten van te plukken. De jonge jongens en de jonge dames, die doen het allemaal erg goed. Hè. Dus we hebben talent genoeg binnen de vereniging. Dus ja, het is erg leuk. Ik vind het niet erg om ernaast te staan nu. Het was een goed moment vorig jaar. Dan was er ook nog de prijs voor Sporttalent van het jaar. En daarvoor waren maar liefst 7 genomineerden. De eerste genomineerde voor talent is Dagmar Boom en zij volleybalt. Het volgende talent. Emma van der Zanden. Zij tafeltennist. Ik weet niet of ze op dit moment aanwezig is. De volgende sporter, en ik hoop dat hij in de zaal is. Ik heb hem volgens mij al gezien. Fabian Hendricks, zaalvoetbal. De volgende die wij gaan nomineren is in de motocross. En dat is Joep Tax. Ja, ook aanwezig, gelukkig. De volgende genomineerde wederom een motocross. Dat is Britt Jansbeke. Dan gaan we naar de paardensport. En de volgende genomineerde is Lotte Hendricks.
De laatste genomineerde is in het voetbal en dat is Amber van Heeswijk. Dan rest mij niks anders dan bekend te maken wie het sporttalent van het jaar 2018 geworden is. En dat is... De prijs Sporttalent van het jaar 2018 van de gemeente Venray gaat naar Dagmar Boom. Nou, Dagmar, het sporttalent van het jaar, had je het verwacht? Nee, als teamsporter is het natuurlijk al lastig om prijzen te halen, dus ik had het niet verwacht. Maar niet minder blij? Nee, zeker niet. Het is een hele eer en ik ben echt blij dat ik het ben geworden. Want vertel, want je speelt in de Vroomshoop, hè, geloof ik, zeg ik het zo goed? In de Eredivisie, eerste seizoen, hoe gaat het? Ja, dit is mijn derde seizoen in de Eredivisie, maar mijn eerste seizoen bij echt een professionele club. En tot nu toe gaat het echt heel goed. We staan tweede in het klassement, dus het gaat echt goed, ja. Ja, en zevende op het EK onder 19 als ik het goed heb, hè? Ja, was dat naar verwachting? Hoe heb je dat EK ervaren? Lastig EK. We hadden eigenlijk iets meer van verwacht, maar al met al is een zevende plek. We zijn er echt vol voor gegaan. Als dat dan een zevende plek is, dan is dat een zevende plek. Dus dat was wel mooi. Voor de prijs van sporter met een beperking waren 3 genomineerden, namelijk Jasper Holdakkers, judoka, Evanie Okjefor, ook een judoka, en de derde Jurgen van der Heijden, eveneens judoka. De gouden envelop, jongens, hij zit erin. Daar staat de winnaar in van de sporter met een beperking. En die is gewonnen dit jaar door... Met een ferme sprong op het podium, de enthousiaste Jasper. Jasper, proficiat. Had je het verwacht? Nee, maar hey, zo zie je maar. Ja, je hebt veel stemmen gekregen, denk ik, of niet? Ja, ik heb niet geteld, maar als ik dit heb gekregen, zeker wel. En hoe voel je je met deze prijs? Nou, als ik cowboy zeg, zou ik zeggen, jippie-jij-jij. Ja, want je zei op het podium, van, het wordt een beetje gewoonte dat ik hier sta. Ja, ik word zo vaak genomineerd. Maar ja, dat komt door jezelf, toch? Jij presteert goed, dus dan word je genomineerd. Ja. En heb je nog doelen voor dit jaar? Wil je veel medailles pakken of wil je veel in het buitenland spelen? Nou, in Lento is namelijk wordt het een hoogseizoen bij de judo. De Breedte Sportprijs voor 2018 van de gemeente Venray kon dit jaar naar 3 gegadigden. Het meerdaags wandelevenement, Stichting Winterpret van de ijsbaan en de X-triathlon. Dan gaan we nu de envelop openen en gaan we kijken wie is de winnaar van de Breedte Sportprijs 2018. En de winnaar is de X-triathlon. Nou, X-triathlon Breedte Sport van het jaar, is het een verrassing? Ja, dat goed. Allereerst natuurlijk een ontzettende waardering als je genomineerd wordt, dat ten eerste. Ja, natuurlijk, ik was wel een beetje verrast, omdat we natuurlijk een kleinschalig karakter hebben ten opzichte van onze soort van concurrenten. Maar aan de andere kant, als ik kijk, weet je, hoe uniek ons evenement is en hoe het is opgebouwd en hoe complex het ook in elkaar steekt, ben ik dan weer niet verrast dat we het zijn geworden. Maar we zijn in ieder geval heel erg blij dat we het zijn geworden. Of niet, Roy? Ja. Ja, hè? Zeker. Ja, want Roy, je bent ambassadeur van de X-triathlon. Wat houdt er precies in? Dat ik gewoon mee moest promoten van de X-triathlon. Maar als ik deze ook kon, dan is dat goed gelukt, toch of niet? Jazeker. Ja, echt wel. Trots? Ja, echt. Heel trots. Ja, dat is gewoon hartstikke mooi. Dus we zetten ons dagelijks in om kwetsbare groepen aan de sporten te krijgen. En we zetten sport als middel in om in ieder geval de jongens zover te krijgen dat ze hun eigen doelen kunnen nastreven. En als je dan op een gegeven moment daar bent en je ziet de plezier wat ze uitstralen en de motivatie die ze meenemen om uiteindelijk in ieder geval goed te kunnen finishen, ja, dan is dat gewoon een genot om te zien. Absoluut. Voor iedere editie van het Sportgala wordt er ook een trainer-coach van het jaar gekozen. De trainer-coach van het jaar 2018 van gemeente Venray is geworden, mijn coach, Michael Klaassen. Had je het verwacht? Nee, eigenlijk niet. Het was eigenlijk een verrassing, dus ja, mooi. Was je met een smoesje hier naartoe gelokt? Of? Ja, ze zeiden we gingen uit eten met de kinderen omdat we naar Japan vertrekken overmorgen voor 2 weken. Dus dat was eigenlijk de reden. Ja, want jullie maken je op voor een nieuwe grote wedstrijd. Ja, we zitten januari begint alles weer. NK, British Open, dus dan begint heel het circuit. In voorbereiding de European Games in juni. Dus daar gaan we naartoe. Daar draait het jaar om, hè, de European Games. Ja, dat is het belangrijkste toernooi aankomend jaar.
Ja, want hoe komt het eigenlijk? Venray is eigenlijk een bolwerk, een sambo-bolwerk in jullie sport. Hoe komt dat? Ja, we zijn eigenlijk gewoon begonnen en we zijn eigenlijk volle bak erin gegaan, internationaal gegaan en ja, dan presteren we en dan kom je op de kaart, zeg maar. Maar ben je hier trots op, deze titel? Ja, zeker, zeker. En vooral ook de jongens die ermee ingesprongen zijn, zeg maar. Dus eigenlijk de mannen die bij mij trainen en de dames, ja, die doen het eigenlijk. Een trotse, maar bescheiden trainer-coach van het jaar dus. Maar er was nog een trots persoon, een trotse vrijwilliger van het jaar. Mevrouw Valks, aan u de eer om te lezen. Vrijwilliger van het jaar 2018 van het Sportgala is geworden... Floor van Stokken. Floor, proficiat. Had je het verwacht? Nee, ik had het niet verwacht. En, zeker ook niet op persoonlijke titel, want vrijwilligerswerk doe je met een team. Dus, maar ja, grote eer, dus leuk. Wat betekent de sport voor jou? Wat doe je precies? Mijn vader is judo-leraar, dus ik ben wel van kinds af aan ermee opgegroeid natuurlijk. Zelf ook judo'd, maar niet zo'n talent. Maar wel altijd bij de club betrokken gebleven. Met judo-toernooien in de organisatie, ook mijn broers, maar ja, vele andere vrijwilligers zoals ik al zei. Dus ja, eigenlijk al mijn hele leven wel betrokken bij de club. En dan was er nog een sporter, een tennisser. Maar die had een geheel eigen prijs. Sportschool, hè? Hier een sportschool ook, Venray, sportschool. Hier een sportschool. Ja, en hoe heet de sportschool hier? Nou, dat is te maken met fervente bezoekers, merk ik wel. Maar ik vind, heel eerlijk gezegd, ik vind het verschrikkelijk. Sportschool vind het verschrikkelijk. Ik kwam naar binnen en zo, de balie, er zat zo'n vrouw, nou echt zo'n kolos van een vrouw zat er achter dat ding. En ik kwam naar binnen, ik zeg, ga op vakantie, Anna? Nou, een bordje hier, Anna. Ik zeg, ga op vakantie? Hoezo, zegt ze? Ik zeg, je hebt toen nek al ingepakt. Ik zeg, dat ziet er niet uit, dit man. Ik zeg, wat is jouw hobby, Anna? Bowlen? Maar ik vond het helemaal in sportschool, ik vond het verschrikkelijk, jong. Ik vond het verschrikkelijk. Ik vond helemaal niks. Een roeiapparaat heb ik opgezeten. En ooit op een roeiapparaat gezeten. Dat is saai. Dat is roeiapparaat. Is saai. Ik kwam er binnen, 4 roeiapparaten. Er zat een partij tokkies op. Een goede kop. Helemaal ondergetatoeëerd. Helemaal, alsof ze in slaap waren gevallen op een natte kant. Helemaal ondergetekend, weet je niet. Met z'n 4 op een rij. Ik denk, nou, ik ga even gemaakt wachten tot ik aan de beurt ben. Dus ik hoor erbij staan. Op een gegeven moment een van die getatoeëerde asociaal die zegt... Wil, dan ga je ook op dat ding! Ik zeg, nee, ik wacht netjes tot jullie bent uitgeroeid.